Er zijn minder vacatures in de Zeeuwse industrie. En dat terwijl we jarenlang geroepen hebben dat de banen in die sector juist voor het oprapen lagen. Hoe zit dat? Maar straks, in Zeeland nu ook. Zeeuwen rijden massaal veel te hard. En Zeeuwen wisselen ook kostbare sieraden in. Goedenavond. Zorgen in de industriesector. Het gaat niet om het grote tekort aan personeel, zoals ons dat jaren is verteld, maar de vraag naar producten neemt af. En dat is volgens uitkeringsinstantie UWV op dit moment de grootste zorg in de industriesector. De vraag naar producten zal zelfs de komende jaren verder afnemen, omdat de economie de komende jaren minder hard groeit. En dat heeft gevolgen voor het aantal banen in de industrie, ook in Zeeland. De vraag naar metaal, bouwmaterialen en andere grondstoffen neemt af door de economische onrust in de wereld. Stijgende productiekosten en ook heel hogere energieprijzen. In de metaalsector speelt ook de concurrentie uit Azië een rol. En dat heeft ook gevolgen voor de arbeidsmarkt. In een jaar tijd is in Zeeland het aantal vacatures met 300 gedaald. En het aantal WW-uitkeringen neemt licht toe. Een kantelpunt, want jarenlang was de grootste zorg juist dat er te weinig personeel is. Bij grote chemiebedrijven is die ontwikkeling goed zichtbaar. Want zo vielen er de afgelopen maanden al ontslagen bij Cargill en Dow in Zeeuws-Vlaanderen. En bij die laatste is onlangs ook een nieuwe wereldwijde reorganisatie aangekondigd. Ik praat erover verder met Erik de Ruijser, voorzitter van werkgeversorganisatie VNO-NCW Zeeland. Meneer de Ruijser, wat hoort u zo al om u heen van werkgevers? Nou, dat er best wel wat zorgen zijn, zeg maar, over een afnemende vraag vanuit diverse industrieën. En dat speelt met name, zeg maar, bij de metaalindustrie, wat mindere mate bij de chemie. Gelukkig kunnen die nog wel aan het werk blijven, maar in totaal is het beeld wat minder gunstig dan de afgelopen 2 jaar, zeg maar. Dat klopt. Ja, nieuw kabinet, wat moet die gaan doen? Nou, wij hopen, zeg maar, dat ze op het gebied van regelgeving, regeldruk, dat ze daar met name wat willen gaan doen. We hebben te maken met problematiek rondom de vergunningverlening. Vanwege de stikstofproblemen, zeg maar, waardoor bedrijven het niet kunnen uitbreiden, geen nieuwe activiteiten kunnen ontplooien. Dus we hopen dat ze daar, zeg maar, wat op willen gaan doen. En de tweede zorg die we hebben is de dure energieprijzen. Sowieso zijn de prijzen in Europa hoog ten opzichte van de landen buiten Europa. Maar dan hebben we in Europa zelf ook nog eens een keer te maken met een verschil in prijzen tussen Nederland en onze omringende landen. En dat helpt natuurlijk ook niet in de concurrentiepositie van de bedrijven om hun producten tegen een acceptabele en een goede prijs in de markt te kunnen zetten. Maar goed, minder vraag dus naar industriële producten. Dus zijn er minder mensen nodig om ze te maken. Maar ja, u kon toch al moeilijk aan personeel komen, toch? Ja, dat klopt. Kijk, het lijkt nu een klein dipje te zijn, hè, dat er misschien wat minder vraag is naar personeel. Tegelijkertijd maken wij ons nog wel zorgen, en dat horen wij ook van onze leden, over op termijn en dan zeker richting 2030, of wij alle vacatures die er zullen gaan komen, of we die kunnen opvullen. Dus wel een soort mismatch, zeg maar, tussen het vraag en aanbod. En je ziet dat in een aantal sectoren, met name de zorg, maar ook met name, zeg maar, in de technische en industriële bedrijven, dat er nog steeds een groot gebrek is aan technici en vakbekwame mensen. En die zorgen zijn nog niet weggenomen. Tegelijkertijd zien we ook wel, zeg maar, dat bij de industrie dat mensen op het moment dat ze werkloos worden als gevolg van een wat afnemende werkzaamheden, dat ze toch nog makkelijk aan een baan kunnen komen, zeker als het technisch geschoolde mensen zijn. Erik de Ruijser van VNO-NCW Zeeland, dankjewel. Voor een overval op een ijssalon in Dishoek moet een 42-jarige Vlissinger 2 jaar de cel in. De man bedreigde 2 jonge medewerkers van 15 met een mes, nam een kleine €500 mee en ging er op de fiets vandoor. Maar dankzij getuigen kon hij al na een kwartier worden aangehouden. De man, die een lang strafblad heeft, zei bij de rechtbank dat hij handelde in een opwelling omdat hij geld nodig had voor alcohol en drugs. En ook heeft hij een verstandelijke beperking. Voor deze grote brand dinsdagavond in Sint-Jansteen zijn een jongen en een meisje opgepakt. Ze worden verdacht van brandstichting en de politie wil over de verdachten alleen kwijt dat ze allebei minderjarig zijn en uit de gemeente Hulst komen. Bij de brand werden een leegstaande woning en een loods in de Brouwerijstraat volledig verwoest. De Zeeuwse CDA-gedeputeerde Joannes de Bat krijgt als staatssecretaris het overvolle elektriciteitsnet en de energietransitie in zijn portefeuille. Dat is bekendgemaakt na een gesprek tussen de Bat en de beoogde premier Rob Jetten. De CDA-gedeputeerde noemt het zelf een stevige portefeuille. Hij wordt volgende week door de koning geïnstalleerd als staatssecretaris van Klimaat en Groene Groei, samen met andere kabinetsleden.
In Zeeland is vorig jaar vaker te hard gereden dan een jaar eerder. Het Centraal Justitieel Incassobureau deelde duizenden boetes meer uit. Op de Gevelingendam werden de meeste automobilisten door dit soort mobiele flitsers betrapt. Er werden meer dan 40.000 boetes uitgeschreven, bijna de helft van het totale aantal bekeuringen. Ja, ik kom hier oorspronkelijk niet vandaan, dus, maar ik ken een stukje wel dat er een paar flitspalen staan. Eén keer zelf ook mee te maken gehad. Wij komen net uit het Deltapark van Bruinisse en in één keer zien we die camera. Ja, dan moet je wel even op je rem staan, ja. Ja, ik ben hier wel eens geflitst, dat zeker, ja. Ja, je moet wel opletten. Het aantal snelheidsbekeuringen was vorig jaar 93.000 en dat zijn 7.000 boetes meer dan een jaar eerder. De automobilisten weten wel hoe dat komt. Het is natuurlijk heel open, hè, die weilanden eromheen. En dan denk je, ja, doorgaan. Ja, even gas geven. Maar ja, dat gaat dus niet. Nee. Nou ja, s'avonds is natuurlijk wel wat weinig verkeer. Eén rechte lange weg en dan ja, rij je over het algemeen wel wat harder, ja. Om het aantal boetes terug te dringen hebben deze automobilisten nog wel een paar tips. Gewoon aan de snelheid houden. Ja, daar kunnen we heel lang kort over praten, maar het is gewoon aan de snelheid houden. Flitsmeister en wezen, dus alle twee aan. Ja. En juist gisteravond heeft de politie in Goes een automobilist aangehouden die veel te hard reed. Op de Nansebaan reed een automobilist 112 km per uur waar 50 is toegestaan. De man moest zijn auto en zijn rijbewijs inleveren en krijgt ongetwijfeld ook een flinke boete. Gezonde buurten, dat zijn plekken waar kinderen lekker kunnen spelen en waar je je buren kunt ontmoeten. Bijzonder eraan is dat buurtbewoners zelf de inrichting ervan mogen bepalen. In Zeeland heeft alleen Terneuzen zo'n gezonde buurt. En die gemeente is nu officieel benoemd tot ambassadeur ervan, om kennis en ervaringen te delen met andere gemeenten. Op het eerste gezicht ziet het er misschien gek uit, maar in de Lieverspolder West in Terneuzen zijn ze er inmiddels aan gewend. Buurtbewoners die sporten bij een zogenoemde beweegbank. Ik ben invalide en ik heb een paar jaar op de bank gelegen en ik bewoog heel weinig. En ik was zwaarlijvig geworden en ik ben terug beginnen sporten door de sportgroepjes in de binnenstad. En nu begonnen ze hier in deze wijk ook zo een project met gezonde buren. En daardoor heb ik gesproken voor een beweegbank voor en dichter bij huis te kunnen bewegen. Samen sporten, wat betekent dat voor u? Socialiteit, buren leren kennen en toch in beweging zijn, want alleen doe je dat toch niet zo vlot als in een groepje. Ook de kinderen van basisschool De Chameleon mochten meedenken over de nieuwe speelplek. En ze maken er nu ook volop gebruik van. Het is letterlijk een minuut wandelen vanaf school. Dus ja, het kost ook weinig moeite. En we hebben er een heel mooi stuk schoolplein bij. Je ziet ze bezig. Ze zijn gewoon lekker aan het ravotten. Het is gras, zand, stenen. Net noemde een van de kinderen het al, de natuurvibe. Ze kunnen ravotten. En dat is iets wat wij op ons schoolplein gewoon niet kunnen bieden. En zo'n zogenoemde gezonde buurt is echt iets anders dan een gewoon speeltuintje of parkje in de buurt. We vragen echt aan inwoners en speciaal de kinderen om mee te denken. En alleen daarom al is het uniek. En daarnaast creëren we echt een plek waar dingen samenkomen. Dus spelen, bewegen, ontmoeten en groen komen allemaal samen op één plek. En we laten die plek ook niet alleen maar een plek zijn nadat die af is, maar we organiseren ook activiteiten blijvend, waardoor het levend blijft eigenlijk de plek. 3, 2, 1, start maar! Hoe is het om dit in de buitenlucht te doen? Ja, hartstikke leuk. Tuurlijk. We zijn de eerste gezonde buurt van Zeeland, inderdaad, met deze gezonde buurt. En we gaan er nu nog één bij maken en hopelijk volgen er nog veel meer. En we hopen natuurlijk ook juist door die kennisdeling met de andere gemeenten, ook binnen Zeeland, dat mensen enthousiast raken en ook in andere gemeenten die gezonde buurten van de grond komen. Ik zie u nog niet puffen. Nee, dat komt nog wel. Want in Goes wordt op dit moment ook zo'n gezonde buurt aangelegd. En er zijn ook plannen voor zo'n buurt in Biervliet. Ja, de goudprijs is hoog. Reden voor veel mensen om het sieradendoosje nog eens om te keren. En die lelijke ring of die kapotte ketting in te wisselen voor geld. Mercy Kamermans was benieuwd hoe dat goud inleveren, hoe dat nou precies werkt en waar je op moet letten. De goudprijs is ontzettend hoog.
Dat komt door alle onrust in de wereld. En daarom wisselen ook veel mensen hun goud in. Maar het is wel zaak om goed voorbereid op pad te gaan. Zo moet je bijvoorbeeld kijken hoeveel karaat het goud is. Dat kun je doen met een loep. Het zijn hele kleine tekentjes namelijk. Ik zie hier staan 585. En dat betekent 14 karaat. Dan is het ook handig om het even te gaan wegen. 13 gram. Ja, en nu ga ik op pad om te kijken wat het waard is. Ik heb wat meegenomen. Een kettingje met een bijpassend armbandje. En ik ben wel benieuwd wat dat nou waard is en hoe u dat nou bepaalt. Eerst moet je natuurlijk kijken, wat is het? En in dit geval staat er netjes een Nederlands keurteken van 14 karaat. Dus dat is goed. Nou, het volgende wat we gaan doen is kijken, wat weegt het dan? Nou, dit weegt bij elkaar 13,6 gram. Nou, en dan kijk je naar wat is de koers. En die koers die betaal ik dan uit. Maar daar zit natuurlijk smeltverlies moet er nog af. Daar zijn mensen die verdienen er allemaal aan. Een handelaar waar ik het weer aan verkoop, die het naar de smelter kan brengen, die heb ik nodig. Die verdient wat, ik verdient wat. En uiteindelijk komt dan een prijs bij de consument. Dus dat is niet altijd de prijs die je ziet op internet. Nou Mercy, dan ben ik wel benieuwd. Hoeveel was dat kettingje en dat armbandje waard? Dat snap ik. Nou, wat ik heb gedaan, ik ben naar 3 plekken geweest waar ze goud inkopen. En wat blijkt, de verschillen zijn echt wel groot. Bij eentje kreeg ik €748 voor dat kettingje en dat armbandje. Bij een ander 858 en bij een derde 875. Dus het verschil tussen de laagste en de hoogste bieder is €127. Dat scheelt nogal inderdaad. Waar zitten die verschillen in? Ja, dat heeft er vooral mee te maken wat de winstmarge is die ze rekenen. Je kan je bijvoorbeeld voorstellen dat een edelsmid die zelf goud smelt, ja natuurlijk een hoger bedrag kan bieden, omdat hij zelf het goud smelt. En iemand die het alleen inkoopt en via een tussenhandelaar weer naar een smelterij moet, ja, die kan misschien wat minder bieden voor je goud. Ik hoor het woord smelten. Betekent dat sieraden over het algemeen worden omgesmolten? Ja, eigenlijk bijna altijd wel. De lat ligt echt heel hoog. Want ik dacht bijvoorbeeld ook, die mooie traditionele Zeeuwse sieraden, die worden gewoon weer verkocht als sieraad. Maar dat blijkt niet zo te zijn. Kijk, als ze zeldzaam zijn en je krijgt af en toe eens wat binnen, is het een ander verhaal. Maar daar komt ook in die traditionele sieraden, wordt er zoveel ingeleverd. Ja, dat is voor mij, ik ben geen museum. We zitten hier gewoon ook een beetje op geld te verdienen. Ja. Dus dat wordt gewoon allemaal omgesmolten. Je moet er dus niet aan denken dat dat wordt omgesmolten, Mercy. Maar is dit toch het moment om je goud in te leveren? Ja, dat heb ik natuurlijk aan de kenners gevraagd. Het is sowieso een goede tijd nu. Maar ja, de ene zegt, het kan misschien nog wel hoger worden, die goudprijs. Hè? Als je kijkt hoe onrustig het is in de wereld. De ander zegt, ja, het kan zomaar ook weer ineens gaan instorten. Dus ik zou me gewoon echt afvragen, als je erover denkt om je goud in te wisselen, of je echt van die sieraden af wil. Mercy Kamermans, dank je wel. Na regen werd het vanmiddag uiteindelijk toch droog. Het bleef wel waterkoud door een krachtige oostenwind. Morgen 8 tot 10 graden, al blijft het bewolkt met af en toe een bui. En het weekend zal nog zachter zijn met misschien wel 12 graden, al blijft het regenachtig. En tot zover deze Zeeland Nu. Nog een hele fijne avond en tot morgen.